Op de pier van Hotel Torarica is gisteravond de 14e editie van de Suriname Jazz Festival gelanceerd. Het festival dat in oktober plaatsvindt is een initiatief van café-eigenaar Jan van Charante en wordt geproduceerd door productiebureau Rose Eternal Media met ondersteuning van het Surinaams bedrijfsleven en de Amerikaanse en de Nederlandse ambassade. In tegenstelling tot voorgaande jaren is dit jaar de toegang van het festival gratis. Festivaldirecteur Charlene Angel geeft aan waarom. We hebben heftige discussies gehad hierover onderling met de sponsoren, gekeken wat is wijs in deze situatie en op dit moment in het land. En het doel eigenlijk van het jazzfestival is altijd geweest goede muziek brengen, het publiek entertainen, maar daarnaast ook het doelgroep voor jazz vergroten. Het doelgroep vergroten en veel meer jeugd erbij betrekken, de jeugd kennis laten maken met jazzmuziek. En als je vooral in deze tijd dan gaat denken aan kaartverkoop, dat je kaarten gaat moeten verkopen om mensen kennis te laten maken en laten genieten van een mooi jazzfestival, dan heb je de kans dat in deze tijd dat men zegt van we gaan misschien passen. En dat is niet ons streven, dat is niet ons doel. We willen iedereen laten genieten van een mooi festival. Dus hebben we er dit jaar voor gekozen om geen kaartverkoop te doen. Het is een gratis festival, alle vier dagen. Dus ook de main events hier bij Torarica, die zijn helemaal gratis. Het vier dagen durende Suriname Jazz Festival wordt opgeluisterd door lokale en buitenlandse artiesten en bands. Volgens musical director Sergio Fung Loy zal de line-up van de Surinaamse muzici in de aanloop naar het festival toe worden bekendgemaakt. We hebben de line-up dit jaar. We hebben als eerste band die we brengen een band uit Mexico. Dat is de Vicente Luna Quartet. En dit is een pianist, componist, arrangeur, een kleine genius als je mij vraagt, professor in het universiteit in Mexico. En zijn stijl, Mexicaans, een beetje natuurlijk Latin jazz. En ook hij zal wat workshops geven, of één workshop zal hij geven. Om ook gewoon zijn de Latin jazz over te dragen aan onze jonge muzikanten. Dat is dus onze eerste band uit Mexico. Onze tweede band, dat is in Brazilië een heel bekende muzikant, virtuoos als je mij vraagt. Deze man speelt bijna alle instrumenten en ook in die show speelt hij bijna alle instrumenten. Normaal laat het Suriname Jazz Festival speciaal voor het festival één artiest halen die met de jongeren werkt. Het vorig jaar was dat niet gelukt vanwege het budget. Maar dit jaar is dus besloten om samen met Divinity Rocks het educatiegedeelte te doen. Vandaar dus dat ze anderhalve week van tevoren komt om met de jongeren te werken, zodat zij kunnen optreden op 30 oktober. En het is dus een speciale gelegenheid voor de jongeren die steeds meer op zoek zijn naar die educatie in de muziek. En het is dus een goede gelegenheid voor ze. Wat we ook doen met Divinity, en dat intussen ook al een paar jaar een traditie aan het worden is voor het jazzfestival, we gaan ook naar middelbare scholen. Vorig jaar heeft N2 dat ook gedaan op de AMS. Het was ook een mega succes. Waar ze de leerlingen in het begin stonden, ja, jazz is saai en dat moeten we niet hebben. Aan het eind wilden ze niet terug naar hun klasse. Dus ook dit jaar gaan we naar een middelbare school. En doen wij een sociaal project. Vorig jaar was dat de Methielschool. Wij moeten dit jaar nog uitkiezen met wie wij samen met Divinity en haar band. Want haar band sluit na een week bij haar aan. Dus zodra haar band in Suriname is, gaan wij ook een sociale activiteit doen. Aldus Rosita Leeflang, PR en Education Officer van het Suriname Jazz Festival. Daarvoor musical director Sergio Fung Loy. Ze spraken gisteravond op de pier van Hotel Torarica tijdens een persconferentie in verband met de officiële launch van de 14e editie van het Suriname Jazz Festival. Het festival duurt van 27 tot en met 30 oktober. De opening is in het Surinaamse Rumhuis van hoofdsponsor SAB.